jouw collega's benadrukten vrijdagavond van ja, de manier waarop is nu niet belangrijk. Deel jij die mening dat het nu vooral om punten sprokkelen gaat en eigenlijk gewoon elke keer 3 punten pakken en de manier waarop is totaal irrelevant? Ja, ja, toch wel een beetje. Ja. Je zit in de laatste fase van de competitie, dus dan moet je gewoon punten pakken. Maar goed, ik zelf ben liefhebber, dus ik wil natuurlijk wel, en ook de andere jongens, hoor, willen we natuurlijk wel een goede wedstrijd op de mat leggen. Maar ja, door omstandigheden lukt het de laatste weken iets minder. Dus alleen goed, het resultaat is er dan wel en dat is wat telt. Wat zijn die omstandigheden volgens jou dan? Nou, personele problemen. Neem niet weg dat de jongens, die de vervangers, het gewoon goed gedaan hebben. Maar goed, je hebt natuurlijk wel het hele seizoen in een vaste formatie gespeeld. Met vastigheden die je gecreëerd hebt. En als jongens dat moeten invullen, heeft dat even tijd nodig. En die hebben meestal 1 of 2 wedstrijden de kans om zich te laten zien. En ja, dan zie je toch dat er vastigheid ontbreekt. Dus wat dat betreft zijn dat kleine dingen die ermee te maken hebben. Maar niet de grootste oorzaak is, hoor. En die tijd is er nu gewoon simpelweg niet. Dit is de finale van het seizoen. Ja, dat is ook zo. Als de jongens zich midden van de competitie moeten inpassen, nou, dan kan het nog wel. Maar nu moet je je inpassen, maar ook gelijk staan. En dat is natuurlijk lastig om zo je plek te moeten afdwingen. Dus wat dat betreft ben ik gewoon blij dat we weer gewoon een fitte groep hebben. En dat de trainer keuzes genoeg heeft. Ja, want punten zijn ook altijd een gevolg van goed voetballen. Je kunt niet op een gelukkige manier 5 keer winnen nog. Nee, daarom ben ik het niet helemaal met je mee eens dat je zei dat... Dat alleen de punten tellen. Op een gegeven moment, je kruipt een paar keer door de ogen van de naald. En dat wat je net aangeeft, dat gaat niet 5, 6 keer achter elkaar lukken. Dus je zal het toch zelf moeten afdwingen. Hoe kijk je naar de tegenstander van zondag? Getraind door Erwin Koeman. Begonnen goed aan de competitie, nu wat minder. Hoe goed of niet goed zijn zij? Nou, ik ken heel wat jongens van die groep. Ze hebben een goede groep, goede spelers. Maar neem niet weg dat wij als Feyenoord zijnde daar gewoon de 3 punten moeten pakken. En het zal waarschijnlijk niet makkelijk worden onder slechte omstandigheden, slecht veld. Maar goed, wij als Feyenoord zijn, dan moeten we daar gewoon winnen. En we zijn fit, volledige groepen, dus het moet goed komen. Is dat belangrijk dat iedereen er nu weer bij is? Ja, vind ik wel. Je zit in een fase waarin iedereen heeft kleine pijntjes. Ook bij andere clubs, hoor, maar ook bij ons. En dan heb je gewoon iedereen en alles nodig. Dus wat ik al zei, de trainer moet gewoon keuzes genoeg hebben om of in de wedstrijd of voor de wedstrijd zijn opstelling te maken. En te kunnen schakelen als het nodig is. Is het zondag voor jullie... Daar je werk doen en dan heel snel in de bus de tv aan en PSV Ajax kijken? Nou, nee, niet zozeer. We moeten eerst zelf winnen natuurlijk, daar heb je wel gelijk in. Maar goed, we gaan niet... Ja, die wedstrijd wordt toch gespeeld, hebben we niet in de hand. Dus ik ga hem denk ik ook niet kijken, misschien een stukje in de bus. En nou ja, daarna moeten we maar kijken wat het resultaat is in de wedstrijd. Daar ligt wel de angel voor de beslissing dit seizoen daar in Eindhoven. Ja, mede bij jullie, daar begint het, maar daarna wel daar volgens mij. Ja, daar kan het wel beginnen. Ja, een gelijkspel zou natuurlijk ideaal zijn. Alleen goed, ja, neem niet weg dat je zelf eerst moet winnen. En dan zien we het wel. In ieder geval zal een van de twee punten verliezen. Dat is wat duidelijk is. Of allebei. Heb jij wel eens het gevoel, zoals wij dat wel eens hebben, dat Ajax ja, gewoon toch, en je trainer zei het ook vorige week, gewoon de beste ploeg van Nederland is en dus kampioen gaat worden? De beste ploeg wil ik niet gelijk zeggen. Dat is natuurlijk wel duidelijk. Als je bovenaan staat, zegt men dat snel. Nee, ik moet wel zeggen dat zij de laatste weken gewoon goed voetballen. We volgen hun wedstrijden en je ziet dat ze wel wat makkelijker winnen dan de rest. Ook Vitesse moet ik niet vergeten noemen. Die winnen hun wedstrijden heel makkelijk. Maar goed, neem niet weg dat zondag is weer een hele andere dag. En als ze daar verliezen, nou ja, dan zeggen ze in één keer PSV is de beste ploeg. Of wij. Of, dat wisselt per week. Dus einde van de rit zullen we zien wie de beste is. Ja, reken jij wel op een seizoen? Of nog 5 wedstrijden waarin de beslissing pas op de allerlaatste speeldag gaat vallen? Het zou zomaar kunnen. Ik denk als Ajax wint dat het heel lastig wordt om Ajax nog in te halen. Dus dan is het gespeeld wil ik niet zeggen, want theoretisch kan het nog. Maar dan wordt het wel lastig om in ieder geval kampioen te worden. Dus dan moeten we gaan voor het hoogst mogelijke. Maar als het gelijkspel wordt, dan wil ik het nog wel zien. Dan wordt het nog heel spannend. Ja, dan komt de druk, ja, daar weet je zelf alles van. En dan is, dat is wel het mooie. Een jaar geleden was iedereen in deze stad, in deze regio en bij jullie in de ban van die tweede plek. Ja. En nu zou het ja, voor de buitenwacht bijna normaal zijn als jullie weer tweede worden. Ja, nee, precies. Dat is ook zo. Dat zien de mensen heel anders en dat is alleen maar goed hoor. Dat mogen ze zelf bepalen. Maar wij hebben natuurlijk een doelstelling voor onszelf gesteld begin van het seizoen. Dat we in ieder geval bij de eerste 5 willen meedoen. Ik denk dat die doelstelling al gehaald is. We zijn sportmannen, willen het hoogste halen. Dus dan ga je natuurlijk naar boven kijken. En dan ja, het is theoretisch nog mogelijk om kampioen te worden. Dus waarom zou je daar niet voor gaan? Maar neem niet weg dat als we het niet worden, natuurlijk ben je lichter teruggesteld, tenminste ik. Omdat je toch zo dichtbij bent geweest. Als je er niet dichtbij bent, dan heb je dat niet zo gauw.
Maar goed, neem niet weg dat je achteraf toch, stel je zou tweede, derde worden. Nou ja, in principe zou je daar van tevoren voor tekenen. Dus wat dat betreft gaat het gewoon goed met Feyenoord. En moeten we niet te dramatisch doen als het niet gaat lukken. Maar goed, we gaan er wel met de volle 100% voor. En dan voeg ik maar op persoonlijke titel aan toe. Als je na afloop volgens mij, na zo'n zomer, nooit als speler het gevoel hebt, we hebben het toch laten liggen ergens. Dat kan elke ploeg zeggen, want jullie praten over Zwolle, waar PSV op andere plekken dat heeft gedaan en Ajax mogelijk. Maar dat gevoel mag je volgens mij nooit hebben als sportman. Nee, heb je helemaal gelijk in. En ik denk dat ligt eigenlijk bij Ajax. Hè. Als je in deze fase bovenaan staat, in principe, stel je voor dat wij Ajax die punten van Ajax hadden en je wordt dan geen kampioen. Ja, dan zou ik mezelf opvreten. Maar goed, we zijn nu afhankelijk en we zijn altijd afhankelijk geweest, want we hebben nooit bovenaan gestaan. Dus wat dat betreft kan je alleen maar hopen dat de anderen misstappen maken en dat jij in ieder geval jezelf je plicht doet. En hopelijk kan je aan het einde van de rit op de koolsingel staan.